Het is heel fijn. Het is gezellig, gemoedelijk. Oranje nummer weer er een iependag bij shitvereniging Edan in Burgum vanwege een jubileum. Het is namelijk 4 lien dat Edwin de Groot en Jan Visser de club opbrachten hebben. Eigenlijk zat dat we al heel lang zitten bij reguliere schietvereniging. En er was een heel grote toename van jeugd. En toen zijn ook wel van, dat kennen we zelf ook. Hoewel het misschien net een hele bekende sport is, verneemt Edwin wel dat mensen gauw enthousiast rijden. Als mensen het weten is populair. Ja, het is nog wel onbekend, maar als je iemand binnen en de sport herkennen, dan ben ze verkocht. Iemand die het ook in de baan van de shitsport trekken is Anna Horst, die het al van haar 12e jaar de sport beoefent. Het is een hele uitdagende sport. Het verveelt niet, het is heel precies. Er komt heel veel techniek bij kijken. En ik doe het al sinds mijn 12e. En dat zegt dus wel iets over dat je raakt niet uitgeleerd. Vanaf jong af aan kun je ook al beginnen. En dit is voor heel veel mensen heel toegankelijk. We hebben geweer, we hebben pistool. En er hoort wat techniek bij, natuurlijk. En dat is de kunst. Jong, dat het leuk is om te doen, zit er ook een serieuze kant aan de sport. Hobby is natuurlijk leuk, maar we doen het om wedstrijden te schieten uiteindelijk. Dus wij trainen hier wekelijks om deel te nemen aan wedstrijden. En ons uiteindelijke doel is om op het NK te komen. En dat lukt ook een heel groot deel van ons altijd. En dat is natuurlijk een heel mooi eindpunt. Mensen die enthousiast rekken binnen, kunnen haar melden bij de club. Iedereen is op elke dag dat we hier binnen ben, gewoon welkom en kunnen ze komen te zitten. En vanuit daar kunnen we verdere stappen ondernemen.